Welkom bij Sortiva. Ik zal mezelf even voorstellen. Mijn naam is Paul Krom. Ik ben de kampcoördinator van de firma Sortiva. Sortiva, het recyclingbedrijf van afvalstromen voor hergebruik en nuttige toepassing. Dat is een hele mond vol, maar het geeft wel aan wat wij doen. Recyclen, oftewel afval een tweede leven geven. Het bedrijf Sortiva is opgericht in 1998 als dochteronderneming van de huisvuilcentrale uit Alkmaar en de firma GP Groot uit Heilo. In eerste instantie heeft Sortiva zich gericht op het sorteren en verwerken van grof huishoudelijk afval. In 2005 hebben de beide moederbedrijven al hun overige activiteiten ook ondergebracht in Sortiva. Inmiddels bestaat Sortiva uit een zestal locaties waar verschillende recyclingactiviteiten plaatsvinden. We zijn er voor gemeenten, bedrijven en particulieren die hun afval bij ons kunnen laten recyclen. Maar eigenlijk zijn we er voor iedereen, omdat wij door onze recyclingactiviteiten een bijdrage leveren aan een duurzame samenleving. Ik wens jullie veel kijkplezier bij het zien van deze film. En willen jullie meer weten, kijk dan ook eens op de Sortiva internetsite. Ongesorteerd en gesorteerd bouw- en sloopafval wordt ook bij ons verwerkt. Bij de sloop van een woning of een gebouw wordt het vrijkomende materiaal al zoveel mogelijk gesorteerd. Hout bij hout, puin bij puin. Dit maakt de stortkosten goedkoper. Bij de bouw of verbouw van woningen komt ook ongesorteerd afval vrij. Al deze soorten afval worden naar Sortiva vervoerd voor verdere verwerking en recycling. Voortdurend komen er vrachtauto's met sloopafval het terrein op. Zo'n auto passeert als eerste de weegbrug. Het gewicht van de beladen auto wordt genoteerd en de chauffeur geeft via buizenpost op een formulier door wat de inhoud van zijn vracht is. Per dag komen hier 400 tot 600 vrachtwagens met afval. Bij het verlaten van het terrein, als de auto leeg is, wordt deze weer gewogen. En zo is bekend hoeveel er gestort is. Het storten van ongesorteerd afval is duurder dan het voorgesorteerde afval, omdat er veel gedaan moet worden om het te scheiden. Via een computerverbinding wordt aan de acceptant bij de stortplaatsen doorgegeven welk soort afval naar hem onderweg is. Daarna wordt gecontroleerd of het gestorte materiaal ook overeenkomt met wat is opgegeven. In ongesorteerd afval wordt van alles aangetroffen, zoals puin, zand, gips, hout, metalen, glas, karton, plastic en kunststoffen. Een mobiele kraan sorteert het afval. De grote delen worden opzij gelegd. Het overblijvende kleinere afval gaat via de schutgoot en de transportband naar een lopende band waar het wordt uitgezocht. Om stuiven te voorkomen wordt met sproeiers het afval nat gehouden. Jaarlijks wordt hier 130.000 ton afval verwerkt. Dat is gelijk aan 5.000 vrachtwagens vol. In de zogenaamde leescabine staan medewerkers van Sortiva klaar
om de voortdurende stroom afval te sorteren en de diverse materialen, zoals hout en metalen, in verschillende stortkokers te gooien. Afval dat niet meer bruikbaar is, wordt verzameld en afgevoerd naar verbrandingsovens in Duitsland, omdat ze daar ovens hebben met hogere temperaturen dan in Nederland. De gesorteerde materialen worden uit de stortkokers in containers gestort om naar verwerkingsbedrijven te worden vervoerd. Veel van het metaal bijvoorbeeld gaat naar de hoogovens. Van het aangevoerde puin worden de grote brokken eerst klein geknipt. Het puin wordt daarna in een bak met een trilplaat gestort en van hieruit gaat het op een lopende band naar de sorteercabine. Met de hand worden er stoffen uit het puin gehaald die er niet in thuis horen, zoals gips, asbest en betonijzer. Brokken steen en beton worden hier los van elkaar gemaakt. Via een stelsel van lopende banden wordt het puin verder getransporteerd door het verwerkingsproces, zoals breken, zeven, spoelen en als laatste het sorteren naar fijnheid van breking. Tijdens dit proces worden ook materialen als betonijzer eruit gehaald met een magneet. Het verkregen materiaal, granulaat genoemd, gaat naar de opslag. Dit granulaat wordt steeds nat gehouden. Dit granulaat wordt onder andere gebruikt als fundering, als ondergrond voor aanleg van wegen. Een containerwagen met gesorteerd afvalhout, afkomstig van een gesloopt huis, stort dit hout direct op de houtafvalberg, waarna het versnipperd kan worden. In 2008 heeft Sortiva de nieuwe houtrecyclingsmachine in gebruik genomen, waarin afvalhout wordt verwerkt tot houtsnippers. De 142 meter lange installatie kan maar liefst 70.000 kilogram per uur verwerken. Tijdens het proces wordt met sterke magneten metaal, zoals spijkers, uit het hout verwijderd. Hout waar nog metaal in is blijven zitten, wordt halverwege het proces uit de stroom gehaald en teruggebracht naar het begin van de installatie.
Het tot kleine snippers verwerkte hout wordt aan het eind van de machine opgeslagen, waarna het per vrachtauto naar de biocentrale wordt vervoerd. Vervoer per vrachtauto is nog steeds de goedkoopste manier van transporteren naar de centrale. De biocentrale staat naast de huisvuilcentrale. Het aangevoerde hout wordt in een grote hal gestort. Van daaruit wordt het per lopend band vervoerd naar de verbrandingsoven. Voor de juiste verbranding is het noodzakelijk dat de snippers klein zijn. Met de hitte van de oven wordt stoom opgewekt. Deze stoom drijft een stoomturbine aan en deze op haar beurt een generator die hoogspanning levert voor het hoogspanningsnet. De bio-energiecentrale kan zo groene stroom leveren voor ongeveer 60.000 huizen, terwijl de restwarmte van de stoomketel nog eens 30.000 huizen kan verwarmen. Voor wat Sortiva op haar terrein presteert, kan men met recht zeggen: Sortiva, recyclen is oneindig goed.